Elvis. Ik kende hem eerst alleen van naam. Nog nooit gezien, laat staan aan geroken. Ja, krap je maar eens achter je oor. Krijg er nu ook een rode poon van. Met El van Egeraat, El de Jong en El Dorado was het al niet anders. Ooit van gehoord, maar ze kropen nog niet uit hun schelp op mijn bordje in Tongeren. Een culthoek. Kwam deze Shakespeare-ing uit Volendam? Hij had wel paling aan alles, hoorde ik. Zong als een baksteen. Liedjes met een kop en een staart over lekkere kokkels. Geen Mull of Kintyre of Heek Girl. Scheen net een graadje beter te zijn dan aalgladde Cliff. Lekker bekkie, gehaaid, harder. Schubde met zijn onderlijf zijn pelvis. Net niet uit de kom. Goudvis Presley. Lag op ieders lippen. Glipte zo naar binnen als je niet oppaste. Scheen goed voor hart- en bloedvaten. Verre van koudbloedig. Altijd in de spotlights. Aan zijn voeten een dulle geriet. Geen scharminkels. Vis moet zwemmen. Maar toch besloot ik de bokking te gaan vangen. Hengel, dobber, haak, aasnoot, raak. Het lag aan de uitspraak. Gamba tilapia, oftewel, zal hem altijd koesteren. Want Elvis was het, Elvis is het, Elvis blijft het. Old school, rog en roll.